Welkom bij alweer de derde aflevering met Iemand Friesland. De derde aflevering van Op de Pop Mooi. En Joet is dat mooi Tineke Schoenmaker zonder N, heb ik begrepen. Van toch wel de blueslegende Barrelhouse. En vandaag, Tineke, staat toch wel centraal in deze uitzending. Powervrouwen. Nou, ik zie jou daar dan staan tussen al die mannen. 45 jaar geleden zijn we dus bij elkaar gekomen. Hoe is dat destijds tot stand gekomen? Ze zochten een vocalist. Niet per se een vocaliste. Maar ja, ik was gewoon de eerste plausibele kandidaat die ze zagen. En 1 keer op proef en toen was het gebeurd. Kijk eens, en dat was 1974, de knaller. Zeker. Beware. Toen kwam er ook een titeloos album in 1975, heb ik begrepen. Beware is van latere datum. Hè? Oh, kijk eens even. We hadden eerst dus een titeloos album, dat heette gewoon Barrelhouse. En dat wil niet heel erg opschepperig overkomen, maar dat sloeg meteen heel erg aan. En werd veel gedraaid en we gingen heel veel spelen, enzovoort. En in 79 was Beware, denk ik, 78. Oh, dat was toen. En toen hebben we in de jaren 80 een break gehad, als ik het goed begrepen heb. Ja. En wat heeft er dan voor gezorgd dat jullie weer bij elkaar kwamen? En in welke periode was dat? We zijn in 94 zeg maar zo'n beetje, de een zegt 93, ik denk altijd dat het begin 94, maar maakt niet uit. Ik werd gevraagd voor een groot festival bij Nijmegen in de buurt en daar had ik een aantal keer gespeeld met een daar bekende bluesband. Maar toen voor dat festival vroegen ze mij en ze zeiden neem maar mee wie je wilt. En toen dacht ik, weet je wat, ik ga de jongens van Barrelhouse gewoon opbellen. En of ze zin hebben om met mij mee te gaan naar het festival. Dat was inmiddels 11 jaar verstreken. Dus, na 2 minuten aan de telefoon gehangen te hebben, zei ik, zullen we Barrelhouse maar weer oprichten. Echt waar? En de reactie? Met hoeveel zijn jullie? Met z'n 6. En unaniem, iedereen had zoiets, gaan we weer doen? Iedereen wilde. Wauw, en die samenstelling van toen, dat is nu nog steeds dezelfde samenstelling? Exact dezelfde. Jeetje mina zegt, dus nu gewoon 45 jaar later, 15 albums verder ook, heb ik begrepen? Ja, zoiets. En nog een Edison ergens in de tussentijd. Vorige cd. Precies binnengesleept. De laatste cd, Almost There. Kijk, ik zelf erg blij mee dat we daar een Edison voor gekregen hebben. En vorige week, vrijdag 1 februari, was een release. Een soort van alle albums zijn samengekomen en die zijn er dan promoten. We hebben nu een box, ja. Kijk eens even. Alles erin, heel erg leuk. En wat is nou het geheim? Ik bedoel, 45 jaar, wie kan dat nou zeggen? Het geheim, ja, je zegt het al, het is een geheim. Ja. Nee hoor, ik weet het niet. En ben jij de bindende factor als over powervrouwen? Ik denk in het kader van de vrouwengedoe in deze uitzending zou ik zeggen, vrouw in een band is wel een soort harmoniseerder. Harmonisatie. Denk ik. Ja. Ik denk als je 6 mannen bij elkaar zet en dat toch wat meer concurrentiestrijd geeft. En ik denk dat ik dat een beetje geëgaliseerd heb of zo. Kijk eens even. En 45 jaar, ik bedoel, jeetje, het is niet niks. Ik bedoel, die inspiratie moet je ook ergens vandaan blijven halen. Nou ja, inspiratie uit het leven. Hè. Is het autobiografisch? Ook, ja, zeker. Ja. Maar ja, het zijn wel universele thema's, hè? Ja. Liefde en dood en dat soort dingen. Geen rode draad, het zijn echt live events, alle thema's kunnen in die zin van het leven voorbij komen. Ja, precies. Ja, de vorige cd's, daar wisten mensen dat ik dus net gescheiden was. Ja. Dus toen ging iedereen vragen van, ja, ik heb het ook zelf wel een beetje aangezwengeld. Dat de teksten waren toen iets meer toegespitst op de afgelopen jaren. En toen had ik ook nog een oud nummer liggen van een van mijn beste vrienden, is alweer 10 jaar geleden overleden. Zo. En daar had ik toen ook al een song voor. En die heb ik toen ook afgemaakt. Dus al met al was het nogal een beladen en persoonlijke cd. Ja, kan ik me voorstellen. Goed uitgepakt. En als je terugkijkt op al die jaren, waar ben je nou het meest, skill cliché natuurlijk, maar het meest trots op? Of dat je denkt, dat nummer ligt heel dicht bij me, of wat pakt je zeg maar het meest? Nou,
Nee, ik heb niet één nummer wat ik helemaal te gek vind. Nee, dat kan ik niet zeggen. Nee, veel favorieten. Ja, het zal ook gewoon het hele proces zijn, kan ik me een beetje indenken. Van al die jaren, alles bij elkaar. Ja, het is het hele plaatje. Ja, en dat is dan nu gebundeld, zeg maar, in een heel album, al die platen, zeg maar, bij elkaar. Ja, alle cd's, alle LP's. Ja, en wat is het plan nu? Nou, 2019? Maakt het niet zo heel veel uit. We varen nu een beetje onder de vlag, maar we spelen eigenlijk altijd nu een beetje onder de vlag van 45 jaar Barrelhouse. Maar eigenlijk spelen we al het hele jaar door ongeveer. En dat doen we nu ook. En volgend jaar hopelijk ook. En dat jaar erop ook. Gaaf. Dus binnenkort een 50-jarig jubileum zijn jullie weer bij Noorderwien? Ja, zeker. En nou is dit een hoogtepunt, Edison is een hoogtepunt, het feit dat jullie weer bij elkaar zijn gekomen is een hoogtepunt. Ja. Heb je nog iets dat je denkt, nou dat zou wel te gek zijn als we dat met elkaar nog bereiken? Nou, als we de 50 kunnen bereiken, dat zou ik graag willen. Voor de rest heb ik eigenlijk geen wensen. Nee, nou spreken we dat af. Jullie gaan de 50 halen, komen dan terug om dat te vieren. En dan gaat de uitzending gewoon in het teken daarvan staan. Spreken we dat gewoon af. Dan zie ik je hier weer. Dan ben ik er weer. Jeetje, 5 jaar hoor, 37, godverdorie. Nou, dan zal het leven er wel iets anders uit gaan zien. Ja, maar goed. Dan ben je wel oud, ja. Hey, hartstikke bedankt. En ik zeg, vergeet niet door te spoelen. Nee, dat gaan we doen. En tot over 5 jaar al. Ja, was gezellig. Was gezellig. Moet je vaker doen.